Derde campagnehuis Venray geopend. Lokale bedrijven realiseren educatiepaviljoen. Het is vandaag 24 februari. Dit is het Pelemaasjournaal. Het al gedegradeerde De Pilkorf verloor op de slotdag in de topklasse met ruime cijfers van SPES. In Sporthal De Wetteling werd het zondag 5-13 in het voordeel van de sterk spelende ploeg uit Milsbeek. Halverwege het duel keek De Pilkorf al tegen een 2-6 achterstand aan. Voor de IJsselsteinse ploeg scoorden Rosanne Romme en Rian Litjes in de eerste helft. Paula van Vechel, Sharon Wismans en opnieuw Rian Litjes scoorden daarna in de tweede helft. De Pilkorf eindigde als laatste in de topklasse en komt volgend seizoen in de zaal weer uit in de hoofdklasse. Vanochtend opende CDA Venray een campagnehuis in het centrum van Venray. Het is hiermee de derde partij die een leegstaand pand heeft omgetoverd tot tijdelijk onderkomen. CDA Venray had Tweede Kamerlid Mona Keizer en oud-Tweede Kamerlid Ger Koopmans uitgenodigd om het campagnehuis te openen. Het is inmiddels het derde huis dat wordt geopend deze verkiezingen. PvdA opende als eerste een campagnehuis in de Hofstraat en D66 volgde met een ruimte in de Schoolstraat. We kunnen inmiddels bijna spreken van een hype. Ja, dat lijkt er wel op. Nou hebben wij wel de ervaring dat dat soort dingen meer een hype worden. We hadden geloof ik als eerste die bakfiets die hier staat. Vervolgens had CDA ook een bakfiets. Ik zag bij de SP laatst ook zo'n bakfiets. Dus hallo dan, goede ideeën. Ja, dat weet ik niet. Wij liepen er al langer mee rond, oktober. En dus we dachten, we moeten een keer komen met onze pop-up store. Toen zagen we bij jullie op Pelemaas op de site tot PvdA al met een campagnehuis kwam in de Hofstraat. Toen dacht ik, shit. Dus waren we net te laat om als eerste te zijn. Maar ja goed, ik vind het een goed idee. Dus alsnog hebben we hebben het dus alsnog gedaan. De campagnehuizen van de partijen zijn geregeld open. CDA en PvdA open dagelijks en D66 is ook meerdere keren per week geopend. Mensen kunnen binnenwandelen met een vraag of gewoon voor een gesprekje. Maar komen er daadwerkelijk wel wat mensen op af? Nou, ik hoor van andere partijen dat het wel meevalt. Maar het gaat ook om het signaal wat je daarmee uitgeeft. Dus dat je bereikbaar bent, dat je open staat voor mensen voor een gesprek. Dat willen we gewoon uitstralen. Nou, de aanloop is best wel wat. Als we de deur open hebben staan en we hebben hier muziek aan of we hebben hier de televisie aan. Want we hebben een beetje een huiskamersfeer gecreëerd. Nou, dan is het toch wel, dan staan mensen er ook voor open om naar binnen te lopen en even een kopje koffie te drinken. Ja. Met de campagnehuizen zijn 3 leegstaande winkelpanden in het centrum van Venray toch weer even gevuld. Een leuke actie, maar volgens wethouder Lonen geen oplossing om de leegstand daadwerkelijk tegen te gaan. Nou, er zijn wel 3 partijen nu die nu tijdelijk een lege winkel gebruiken. Nou, dit is natuurlijk geen oplossing. Het is even een pop-up store, hè, noemen ze dat. Nee, het is geen oplossing, maar het is wel heel leuk dat we dat daarvoor kunnen gebruiken. Het duurt nog iets langer dan 3 weken voordat iedereen weer naar de stembus kan. De verkiezingscampagnes zijn nu echt begonnen en zichtbaar voor de mensen. Maar een echte verkiezingsstrijd tussen de partijen is er volgens de PvdA niet. Ja, ik vind altijd dat je hier niet zo van strijd kunt spreken. Ik denk dat je, ook als je de verkiezingsprogramma's vergelijkt, dat er heel veel overeenkomsten zijn. En dat die veel groter zijn dan de verschillen. En het zal straks zaak zijn, waar liggen nu precies de prioriteiten voor iedereen. Woensdag 19 maart zijn de gemeenteraadsverkiezingen. Tot die tijd zijn de campagnehuizen van de partijen geopend. De korfbalsters van Oranje-Wit speelden in de Wetteling met 12-12 gelijk tegen de Groesbeekse kampioen De Horst. De ploeg uit Leunen begon sterk aan het duel en leidde halverwege met 7-4. In de tweede helft kwam De Horst terug en nam zelfs een 10-11 voorsprong. Maar de slotfase kwam Oranje-Wit toch nog langs zij. Maureen Drabbels en Aniek Drabbels scoorden beide 4 keer. Oranje-Wit is op een keurige derde plaats geëindigd in het hoofdklasse korfbal. Oda Park begint binnenkort met de bouw van een educatiepaviljoen. Een nieuw gedeelte dat aan het theehuis komt te liggen, speciaal gerealiseerd voor kinderen en jongeren. Het educatiepaviljoen is een lang gekoesterde wens van het bestuur. Het initiatief geeft de gelegenheid om lesprogramma's voor de jeugd op een aparte plek te doen. Een groot voordeel voor Oda Park.
Het Oudepark heeft gemerkt dat de ruimtes die ze nu hebben niet echt geschikt zijn om onderwijs te geven. Dus ze hebben gemeend een aparte ruimte daarvoor aan te schaffen. In eerste instantie was het idee om een oud paviljoen van de Floriade over te nemen. Alleen bij nader onderzoek bleek dat die paviljoens vooral ingezet en uitgewerkt waren voor tijdelijk gebruik. Dus het was niet echt een duurzame oplossing en dat heeft er ons toe genoodzaakt om te kijken om een stukje nieuwbouw tot stand te brengen. Daarnaast is het natuurlijk ook heel erg fijn dat je de educatie in een aparte ruimte kunt onderbrengen, waardoor de andere activiteiten in het Oudepark niet onder druk komen te staan. Op dit moment is Oudepark samen met een architect bezig aan het plan. Het paviljoen wordt gerealiseerd door een groot aantal lokale bedrijven. Ook Manders Totaal draagt bij aan het project. En het is erg leuk om te zien dat de Venrayse samenleving zoveel betrokkenheid kent. En dat er eigenlijk als een automatisme al direct een bouwteam is gevormd. En dat die mensen ook allemaal besloten hebben om hun bijdrage te leveren. En dit is niet alleen financieel, maar ook bij de bouw van het paviljoen. Het nieuwe vertrek krijgt een ander uiterlijk dan de rest van het gebouw. De architect is in ieder geval in geslaagd om juist een stukje contrast te zoeken. Transparantie, juist een aanbouwtje te maken wat er juist ook een stukje vanaf staat. En niet in de sfeer, zal ik maar zeggen, van hoe het nu is, om daar dat na te bootsen. Dus het gaat wel in een soort contrast op met veel transparantie en de nodige muren die dicht zijn voor de schilderijen en dergelijke op te hangen. Er wordt verwacht dat midden april een omgevingsvergunning kan worden aangevraagd. Wanneer precies de bouw begint is nog afhankelijk van de subsidies. In totaal is er ongeveer €200.000 nodig voor het paviljoen. Een deel hiervan is al binnengehaald door Kiwanis Club Venray, een provinciale cultuurprijs en het bedrijfsleven. Tot zover het PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 6 uur 's avonds. En om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht zijn er brede opklaringen. Geleidelijk komt er meer sluierbewolking. Morgenochtend is het droog. Het is half tot zwaar bewolkt met enkele opklaringen. 's Middags raakt het geheel bewolkt en er komen perioden met lichte regen. De temperatuur komt uit op 13 graden. Ik wens u een fijne avond en graag tot morgen.